De Lemmer wordt tussen juli en november verliezen hier op schrik door 40 bronnen. Met name containers worden ondersteutzen. De incidenten hebben grote impact op de bevolking. Ja, het verontrust wel. Je vraagt je af van, het zijn nu nog containers, maar wanneer is het een woning of wanneer is het een bedrijf en vallen er dan slachtoffers? Daar moet je niet aan denken, maar toch doe je dat onbewust. Het wordt steeds erger en steeds gekker. Nou, daar ben ik zeer benauwd. Ik bedoel, maar dat is no containerbrand, maar straks beginnen ze met auto's te branden. De politie zet extra mensen op een zaak en vraagt de Lemsters om alert te wezen. Uiteindelijk werden 3 mensen oppakt die het los van elkaar opereerd hadden. Een van hen, een 43-jarige Lemster, moest je het vak komen. Naast containers had hij ook wenningen ondersteutzen. Een van de huizen, daar wie een schurf vlakbij, die zien de figurant. Een deel van die wenning is uitbrand geweest. De meesten die kregen een baby van 10 weken, die moesten 4 maanden eruit, want ze konden gewoon niet meer in de wenning wezen. Nou, ik kan nog wat voor impact dat heeft. En dan hebben dan het eerst oer al de nachten dat ze weer denken van dat er nog wel iets kan gebeuren. Op de Lemmer binnen ze wiers dat de rest weer waarom is. Ze begrijpen net hoe een eigen inwoner zulks dwang kan. Nevens justitie is er wel een verklaring voor. Ja, hier een bepaalde zucht naar vuur, maar het heeft te maken met alcohol. Hij is verminderd toerekeningsvatbaar, achten, door de deskundigen. En dat hier met name te maken met alcohol.